je nieuwe vraag op straat. Hebrenaarse volkslied, de Paarse Heide. Wel eens van gehoord, niet van gehoord. Ik wil heel graag van u weten, kent u het of kent u het niet? Wat zou u ervan vinden als het opnieuw wordt uitgebracht? Vraag op straat, vraagt het aan u. Ik heb van het Bredaarse volkslied gehoord, ja. Nee, is dat het dan? Nee. Bredaarse, de Paarse Heide. Nee, dat ken ik helaas niet. Nee, het spijt me. Nee, dat denk ik. Nee, nee. Ik ken Als We Gaan, Dan Gaan We Met Z'n Allen. En het clublied van NAC. En dat, maar dat is het niet, hè? Ja, ik geloof wel dat ik dat kan, ja. Ik vind dat geweldig. Echt. Ik vind dat bestaat nu geloof ik zo'n 100 jaar. En weerspiegelt wel een beetje het karakter van Breda. Dat is denk ik begonnen als hij een eendags vlieg, maar dat is uitgegroeid tot iets wat bij iedere gebeurtenis waar Bredaarders zijn, uiteindelijk uit volle borst, dat is het enige wat ze uit volle borst meezingen, dat is Bredaarse volkslied. Nu heb ik al een hele hoop mensen geïnterviewd en u kan daar heel veel over vertellen, maar 99% kent het helemaal niet meer. Dus wat zou u ervan vinden als er een nieuw Breda's volkslied opgenomen zou worden? Wat ik goed zou vinden is het huidige opnieuw opnemen, maar een nieuw volkslied ben ik geen voorstander van. Maar ja, wie ben ik, hè? Ja, ik denk dat niemand er slechter van wordt. Ik bedoel, het is in ieder geval goed om Breda weer op de kaart te zetten. Zowel binnen als buiten Breda. Dus ja, doe vooral je beste, zou ik zeggen. Ik denk het wel, ja. Ja. Ik denk hoe meer liederen je hebt die je samen kan zingen, hoe beter. Niet voor mij, denk ik. Want als ik begin te zingen, dan begint iedereen te lopen. Dus mijn stem is nou niet bepaald mooi.